phone, I can smell your sweet cologne. Ik reis best veel, durf ik wel te zeggen. En ik kom op veel plekken in de wereld. En ik merk toch wel elke keer dat wij een waanzinnig mooi land hebben. Dat wij onze eilanden zijn ook waanzinnig mooi. Wat voor gevoel krijg je dan als je dan hier op de Schelling bent? Dit is voor mij wel vrijheid. Sowieso Oerol, ik bedoel, Oerol is natuurlijk heel gaaf, want iedereen komt bij elkaar. En er is een soort van verbintenis, maar Terschellingen is op zich al een onwijs pirateneiland eigenlijk. Iedereen, het zijn gewoon lijpe mensen die hier wonen, ze zijn leuk. Now I'm driving in my car, 'cause dreaming just won't do. Niet. Jij wil niet? Je krijgt dubbel. Uiteindelijk merkte ik dat ik toch wel met meer bagage liep dan dat ik dacht dat ik liep, zeg maar. En je kan natuurlijk niet je hele leven zeggen van, hé joh, het ligt aan mijn vader, dus ik doe wat ik doe. Ik bedoel, je moet wel op een gegeven moment verantwoordelijkheid nemen voor wie je bent en je eigen daden. Maar ik heb nooit eigenlijk een soort van ingezien wat voor impact dat heeft. I found a bird out on the street with broken wings it would not eat. I patched it up and took it home. Stelt je wel heel kwetsbaar op. Vind je dat ook moeilijk zo? Voor veel mensen? Ja, ik vind het zelfs belangrijk. Ik merk dat ik krijg soms. Ik heb wel eens een e-mail gehad van jonge mensen, weet je wel, die zeggen van, nou, je helpt me door een tijd heen of zo met de dingen die je schrijft. En als je maar één iemand ermee hebt geholpen, vind ik het eigenlijk al waard. Toch is het wel een neveneffect of zo, want het is niet waarom ik schrijf. Ik schrijf omdat ik moet schrijven. I want you to know before you're out of here, you're out of here. I want you